Van de tranen maken me dikke muziek van alle klank is gezegd, nieuws gestoord, man is geregeld, maak ik nieuws en ik het dus met plekje, en ik ken schiet ik weer, zoals ik had de nieuws wat ik maak, dat is de heavy install ik de band, dat is de empty, het is concreet, maar dat wel recept is, yes in de muziek, ze ik doe is alles goed, alles is sexy, alles is like as met dit kies, spin out that feeling, dat wat ik bedoel het, met die verliefd wat je het wil sleep, toch hoop ik die baby, ga het niet kon kijk, maar allemaal getijд, ga het niet kon wees wie die focus is. Was a betel and I was that myself my dear is only having about livers first what is the same that's by what in this before we go in the what is by Tokun and by Tokan Mr. Fedwa Eget Geval Opus aan de stuursbaar veer van klaar om moet je gemoed en zijn niet vanaf dat je van die ving de dolle sabrat